Ja. Welkom in mijn office. Dankjewel. Dit is mijn office. Gezellig man. Waar houdt het op en waar begint het? Hier. Okay. En hier. Zit ik nog net in je office? Oh, oh daar. En ik zit buiten je office dan. Nee, je zit er niet. Oh, dit is van zo. Ja, nice. Ik heb iets. Je hebt iets. Ik heb iets wat jij volgens mij niet hebt gecheckt. Oh nee. Het is dit. Ah, gruwelijk. Pokémon Uranium. Vet. Fanmade Pokémon game. Fucking gruwelijk ja. Die nu eigenlijk alweer offline is gehaald. Maar jij hebt hem heel snel binnengehaald. Ik had hem al binnengehaald namelijk. Gewoon toen het voor het eerst naar buiten kwam. Hoe ver ben je? Nog niet, dit is de eerste keer dat ik hem opstart. Oh, ja. Vet. Ik heb het bewaard tot het moment met jou te delen. Maar wat vind jij van het idee dat mensen met een franchise waar ze heel erg fan van zijn, want ze hebben echt 9 jaar aan gewerkt. Ja, ja. Gewoon from scratch zichzelf een soort van aangeleerd hoe ze sprite art moeten laten bewegen en wat dan ook allemaal. Ja. Wat vind je van zulke soort fanbase? Ja, ik vind het fucking vet man. Ja? Ja. Maar dan ja. ook weer, heb je gezien dat ze hem zelf offline hebben gehaald? Ja, ja, ze zijn bedreigd door Nintendo. Weet je? Ze, echt, ja, ze hebben van advocaten van Nintendo. Ja, van Mario. It's a me, Mario! 1,5 miljoen downloads, weet je. Dus stel je voor, Nintendo had een vergelijkbaar iets laten doen. Gewoon indies aan een eigen Pokémon-project laten werken. Dan hadden ze nu, nou, ik denk wel 1,5 miljoen dollar minimaal kunnen verdienen. Denk jij niet dat het tof was geweest als Nintendo zijn dat je die mensen juist een soort van ruimte binnen je bedrijf geven. Want blijkbaar kunnen ze iets wat een soort van succesvol is. Ja. Weet je, is dat niet waardevol dan om een soort van in-house te gaan halen? Of wat ja, dan? Of in elk geval hiervan te zeggen van goh jongens, laten we praten en kijken hoe jullie het ondersteunen en online houden en weet ik veel wat. En wat mij betreft heeft het de kwaliteit van ja, iets wat je gewoon moet spelen, weet je. Ja. Het is een beetje GBA / DS, weet je, Generation 4 zou ik zeggen, misschien absoluut. Net maar dat is ook, dat ja inderdaad, we zijn natuurlijk 9 jaar mee bezig, dus weet je, er zit wel een sprong in wat ze toen ze begonnen zijn natuurlijk, ja. ontwikkeling. Maar het is niet qua beetje X en Y of Omega Ruby of Sapphire, die kwaliteit. Het is geen concurrentie, weet je, vind ik, met de huidige dingen. Ik denk dat Uranium heel gemassel heeft gehad op Pokémon Go ook zo'n succes was, weet je, dat er meer... Het kwam allemaal een beetje tegelijkertijd, hè. Ja. Ben je nog steeds Pokémon Go? Ja man. Jij ook? Of niet? Nee, ik ja, je vond het altijd al kut, hè? Ja, ja, ik ben echt speel nog steeds. Ja, sick. Nee, maar ik vind dit al vet. Ja, toch? Hier, en ook de details. Je beweegt je muis en het logo wat je beweegt ligt. Dat is gewoon heel cool. Ja. Oké. Okay. Nee, maar het is letterlijk gewoon, ja, het is gewoon een Pokémon game. Oh. Oh, dat zit erin. Dus, dat is wel vet. Ja? Dat vind ik heel vet. We hoeven het niet te doen hoor, per se, maar... Nee, ik ga gewoon de regular mode in. Okay. Yes. Ah, het is precies hetzelfde. Hello there. Welcome to the world of Pokémon. Ja. Wow, dat is echt wel een hele... Professor Bamboo. Hippe professor. Dat is toch sick? Ja. Ze hebben tot nu toe, weet je, en dat, ik heb de reviews over gelezen namelijk ook, ze hebben best wel trouw gehouden aan de franchise. Oké. Okay. Dus weet je, het is inderdaad gewoon het kiezen van een start en hier bijvoorbeeld alleen op Professor Bamboo. Precies. Het is natuurlijk het klassieke gegeven dat de professor een boomsoort is in Pokémon. Ja. Ik vind het best wel tof dat, maar dat mensen zo begaan zijn met een franchise, dat ze daar zoveel soort van jaren van hun leven aan spenderen. Ik wil niet zeggen dat ze 9 jaar non-stop hiermee bezig zijn geweest. Nee, vaak gaat het met dat soort projecten juist mis op communicatie, weet je. Omdat ze alleen maar online communiceren en 2 mensen van het team laten niks van scoren en dan wordt de rest boos, dat soort dingen. Wow. Maar kun je dit niet op je PSP spelen? Dat zou ik echt willen. Nee, dat is gewoon een .exe. Ik vraag me echt af waarin het gemaakt is. .msi zelfs volgens mij. Wow. Ja. Dat vind ik ook tof man, ze hebben gewoon allemaal eigen characters toffe, en wat toffe dan ook. Ze hebben wel toffe Pokémon, vond ik, wat ik tot nu toe heb gezien. Ja, ja, ik vind het dan jammer dat er een soort van, ik weet natuurlijk niet hoe dat is gegaan, weet je. Volgens mij hebben ze niet een season desist gehad van Nintendo per se. Ze zijn volgens mij niet persoonlijk gecontact. Volgens mij wel man. Volgens mij zijn ze gewoon... een brief gehad van advocaat met het vriendelijke verzoek om het offline... Ophouden en gehouden? Ja, zoiets. Zeg maar het juridische equivalent daarvan. Ja. Maar tegelijkertijd, weet je, ze weten zelf ook, het staat overal en ze ondersteunen ook nog de fora en zo. Dus wat dat betreft... Dat is waar. Ik bedoel, je hebt 9 jaar ergens aan gewerkt, weet je, dat gooi je niet zo heel makkelijk. Ze zijn nu denk ik gewoon blij met die 1,5 miljoen mensen Precies. die het wel hebben. En het is het internet, hè? Dus wow, dude, niks verdwijnt echt van het internet. Dit is wel cooler dan... Je kan gewoon 2 meisjes kiezen, een stoer meisje. Ah, dit zijn alleen maar meisjes. Ah nee, links is een jongen. Denk je dat? Dat weet ik niet. Ik voor dit meisje met roze haar. Nee, dat is de laatste die ik zou kiezen. Maar daarom is het de eerste die ik zou kiezen. Oké. Okay. Are you sure? Yes. I'd like to know your name. Emily. Fuck jou, jongen.
Noem hem dan David. Nee, Emily. Oh, fuck ja. Ik ga vanaf nu ga ik met Emily het meisje. Oh my god. Maar dat is het dus. Maar, ja. Maar stel nou hè, dat mensen Shoot Shoot zo vet vinden dat ze een bootleg versie van Shoot Shoot gaan maken. Zou je dat net zo kut vinden? Nee, ja, het is raar hè. Hoe het is een compliment eigenlijk, ja. Toch? Van nee, het is van ons, nee! Nee! Maar ik snap het ook wel. Het is natuurlijk een soort van winst. Want als één iemand het doet, dan gaat iedereen het met elke franchise doen. Ja, je hoeft het niet per se te promoten, maar als dat eenmaal is, is het toch wel... Nee, als ik Nintendo was, zou ik zeggen van kom maar in mijn armen en vervolgens gaan zij er op de een of andere manier geld mee verdienen door... Ja. Uranium uiteindelijk te porten misschien wel, weet ik wat. En, ja. En dan wordt het van ja, precies, ja. Ja. Dat hadden ze moeten doen. In plaats van gang, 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 gelijk met die juridische attack. Helaas. Maar ga door man, ik weet hoe de starters eruit zien. Ja, maar dat duurt echt heel lang, dat weet je. Nee. Oké, we geven het 2 minuten. Ja. En anders knippen we gewoon door. Poep. Ik zou het zelf niet starter Pokémon noemen. Dit is een grappige manier van de start te kiezen. Dat is wel weer leuk. Maar ja. Wel jammer dat je dan je kan beïnvloeden. Want ja. Ik denk dat het gewoon fire, grass en water is. Precies. Maar we weten niet hoe ze uitziet. Dat vind ik wel jammer. Throw a Pokéball at it. Ja? Ja. Ja, jij hebt next ze allemaal verzameld natuurlijk. Insane. Weet je wat James, wat je prefereert te kiezen door je Pokémon? Hyperbeam! Oh man, je geeft me ook geen eens een keuze. Ik mag niet eens meespelen, maar ik ben psychisch. Ja, echt. Oké, de volgende wil jij. Nee, nu ben jij Emily. Je hebt al 2 keuzespraken waar ik niet achter sta. Ik heb een blauwe en een rode gedaan. Oké. Misschien ben jij wel de... Hiervan samen? Wil je Gyarados? Wie is Glisser of Ampharos? Glisser is de evolutie van Gligar. Dat is die soort van Slugma. Oh ja, ik denk dat Gyarados zou winnen. Ja? Dat is de vraag, ja. Gaan voor Gyarados? Ja. Gyarados. No, it's not. Ik kan hem niet failen, de test. Dat is altijd fijn om te weten. Dat is inderdaad chill. Oh, ik was nergens. Ik ging te snel. Ik wilde doorklikken. Ja. Nu krijgen we sowieso de rode Pokémon. Oh, dat was hem. Oké, wie krijg ik? Dit is wel cool. Dit vind ik wel cool. Ik weet niet, man. Ik zou niet zo mijn... Emily. Mijn ding willen. Dat ben ik. Nee? Kiezen, nee. Maar het is afhankelijk van jouw persoonlijkheid. Ja, dat is waar. Dat is wel weer cool. Oh, ik moet doorklikken. Aha. Won't hesitate. Overwhelmed with sheer force of firepower. Dat ben jij. The best defense, a good offense. Dat zegt Ash ook altijd. Burning spirit. Offensive trainer. Ja, Raptorch. Raptorch. Vind ik wel cool. Ik wou ook dat je die nam, dat is die donkere Charmeleon die ik zag. Ja, ik ga meestal voor vuur Pokémon. Ja? Nou, dat was het. Steven is uitgeput. Ja. Naast ons. Nerd. Hoezo? De man met Castlevania, Tune, Ringtone, the fuck. Daarom vind ik het fijn dat ik het een keer kan zeggen. Alright, ik vind het cool. Ik vind het dope, wel ja. Even spelen. Ja. Ik zou het mobiel willen doen, man. Pokémon is voor mij zo'n game van de weg. Ja, hoe ga ik dat hiermee doen? Ja, niet. Ja, alles mee nemen. Ja, dat is cool. Cool. Je, waar staat je systeemkast? Hier ergens. Kan die op mijn rug? Ja, kan. Nice. Maar goed, Pokémon Uranium. Dope, dus. Heel dope. Ja. Als je checken, dan moet je je best doen. Ging ons voor, maar ik ga daar ook aan beginnen. Ja,